tijd, ik dacht, dat is toch geschikt voor theater. En Michael de Kok, de regisseur en directeur, die dacht dat eigenlijk ook wel. En dat wij zo al jaren rond elkaar staan, draaien dus zo paringsdans tot beslissingen genomen. En dan vroeg hij, wil je er al meewerken? Werking. Ik zeg, nee, ieder zijn vak, ik ben schrijver, ik ken niets van theater. Ik zeg, ik wil als je geen schoender zijn, ik zeg, doe maar. Ik wil er wel bij zijn om te zien hoe het gaat. En zo is het dan ook gegaan. Michael heeft dat dan echt uitgebeend tot er van die 350 bladzijden 35 overstaan. We hebben de repetities gezien, 4 keer, en dan zie je hoe dat werkt met de pisten. Hoe die acteurs dan een geweldige invloed op hebben, hoe dat er heel andere dingen worden uitgeprobeerd en weggegooid. En het supergoed op de Mechels gespeeld. En dan dacht ik van, ja, is dat niet een trucje na 5 minuten verveeld, maar dat is niet zo. Het feit dat dat in dialect wordt gespeeld, geeft er echt een extra dimensie die ik niet had gedacht dat het zou worden. Ik lig hier te graveren van de pijn. Pijn. In elke noodhoek van mijn brein. In de straat woonden 80 mensen. Ik heb die dan gecomprimeerd tot 18 personages of 19. Eigenlijk maar af en toe. En dan heb ik hier in de theaterstuk 6 van gemaakt, plus 1. En er zijn een aantal personages gesneuveld, personages die ik graag had. En zo, maar wat de overschiet is voor mij prima. In het boek probeer ik te schrijven, en dat moet ook het theaterstuk te laten, hoe die mensen, die buurtbewoners, die straatbewoners, hoe die proberen te verzetten tegen het noodlot. Hoe die eerst allemaal schrikken van het drama, want een van hen is moordenaar. Allemaal proberen daar samen tegen te reageren. Dat lukt eigenlijk niet. En uiteindelijk, als de gemoederen wat bedaard zijn, ineens komt daar dan die onvermijdelijke assisezak die al die oude wonden nog een keer openrijdt. Het is eigenlijk een hopeloze strijd tegen het noodlot.